om het bericht op je website te zetten, om een aankondiging te zetten. En de meeste van die mensen op de website hebben dat geweigerd. Dus dat is heel erg toch, dat waarschijnlijk in de Hindoestaanse gemeenschap natuurlijk dit soort problemen, dit soort dingen die er wel zijn, dat het waarschijnlijk nog zo onder de pet gehouden wordt, of dat er nog zoveel taboe is. Ik vind het heel ernstig. Dus in die zin is er eigenlijk wat dat betreft op dit onderwerp nog steeds geen vooruitgang. Maar ik heb me moeite gedaan om toch een mooie toespraak, vind ik zelf, voor te bereiden. Nou, over het algemeen praat ik zonder papier, maar dit is een heel moeilijk onderwerp. Dus ik heb wel een papiertje nodig. Nou, als mensen tegen je zeggen van waarom ben je homoseksueel? Dan kun je eigenlijk die vraag aan de persoon die die vraag stelt terug retourneren. Je kunt die vraag aan die persoon zeggen, waarom ben jij man? Of waarom ben jij vrouw? Beste dames en heren, het is natuurlijk zo dat er niet alleen maar 2 soorten mensen zijn, maar 3 soorten mensen eigenlijk. Man, vrouw en een derde geslacht. Een neutraal geslacht, een soort mengvorm, ja, van man en vrouw. En het is ook nog zo dat er degradaties is. Niet alle mannen zijn helemaal mannelijk en niet alle vrouwen zijn helemaal vrouwelijk. Ook in de natuur is het niet zo dat alles precies zwart-wit is, maar in verschillende tinten. En het derde geslacht is eigenlijk in wat meer extremere vorm, laat zeggen, de ongeslachtelijke vorm. Gelukkig is het ook nog zo dat de wetenschap steeds verder voortgaat en dat ook men genetisch en via DNA en alle ingewikkelde dingen alles kan onderzoeken, hormonen. En tot nu toe is de stand van zaken in de wetenschap zo dat men ervan uitgaat, en het gaat niet om de precieze percentages, maar men gaat ervan uit dat ongeveer 5%, soms kan het misschien 2% zijn, 3%, anderen beweren 8%, dat ongeveer 5% van een menselijke populatie, van een groep in een bepaalde locatie, in een bepaald geografisch gebied, of van een bepaalde etnische groep, en dat heeft niet te maken met welk volk of welke etnische groep, welke ras, maar dat in alle samenlevingen ongeveer ruwweg 5% van de mensen tot het derde geslacht horen. Ik zou dat woord misschien willen gebruiken, niet derde seksen. Ik zal straks zeggen waarom het woord seksen misschien contraproductieve, afrechtse effecten kan hebben. Daarom zijn er een heleboel mensen hier niet. Het feit dat er ook, dus in de Hindoestaanse gemeenschap, ik persoonlijk ken een aantal mensen die homoseksueel zijn, die zelfs ook in Nederlandse settingen daar naartoe gaan. En zelfs die mensen zijn niet hier vandaag. En die wonen in Den Haag. Dus dat geeft aan dat er nog heel veel een groot vraagstuk ligt. Dus, maar naast de genetische kant, naast de biologisch-genetische, laten we zeggen, determinatie van de personen, dat een deel van de mensen gewoon een ander soort geslacht is, neutraal of een ander soort hormonale kenmerken heeft, is het ook nog zo dat er natuurlijk de context, de sociale context, de psychologische context, de sociaal-psychologische omgeving ook een rol kan spelen. Enerzijds natuurlijk de mensen die van nature, laten we zeggen, de geneigdheid hebben, of de dispositie is een mooi woord, de geneigdheid hebben om, of gedetermineerd zijn om homoseksueel of tot het derde geslacht te behoren. Dat de context ook een rol gaat spelen. De context kan ervoor zorgen of dat onderdrukt wordt, dan wel als er een bepaalde context is, dat dat ook naar buiten kan komen. Daarnaast is het ook nog zo dat men zegt, de omstandigheden waarin iemand opgroeit, men zegt, dat is een hele discussie in de sociale wetenschap en in de psychologie daarover.